Wie? Ja, zo doe je in een barn kon vliegen, wat ben je doet? Dat staat helemaal nergens op. 140 jagen en dan aan een handrem trekken, dat is ook spelen met oog van een alt. Wat ik weer niet goed. Oh, kijk, ik klap zo veel over. Hé, je mag hier niet roken wat kumpel. Abba, wat een vieze stank. Dat ze net toch gewoon op de deur op de hoed stampen. Hé, wat doe je goed? Kijk hem daar reg op lopen met die cuben op de loop, smeerkennis. Dries, wat nou weer? Ik heb de ganse wagen er niet in zitten en ik declareer de ganse zooi bij jou. Want ik heb stuk en bier liggen klagen bij jou of ik niet winter ben kan schieten. Wat heb ik ontvangen? Niks. Nul. Dus de ganse zooi wordt er ook gefinancierd. Ik reed nou al 2 man met die sleeks. Dan moet de godverdomme nog eens met die pinnen van een handrem afblijven als je ermee om kunt gaan. Ja en nou? Nou breng de zooi maar naar Henraad. Ik kijk wel uit. Wat wordt er daardoor? Dat ganse vraag goed laten deuken, dat kan zo toch duchtig zijn. Waarom dat? Dat ganse kenteken van dat kudding staat onder oude naam, dat kun ik dat betalen nog. Dat kost me geen pfennig. Ik zoek eens wat minder, de ganse wagen stinkt naar de drek. Hoor ik je hoe taart gaat, frekkeling. Want ik doe met die naas op dat dashboard. Denk eraan, menke. Dan moet je toch goed levende pens hebben, dat zweer ik goed toch. Want met mij spot ik in Zuma. Ja, dat heb ik ook in de pens. Plus een dosis testosteron. Want ik mocht dat wel klein zie, maar als je meegiftig maakt dan krijg je er gratis iets bij in het pakket. Een hele slechte eigenschap voor mij. En wat mocht dat wel niet zien daar? Ik verlees nooit. Kan me niet schelen hoe groot dat ze komen of hoe zwaar dat ze zie. Ik verlees niet. En al zeker niet van een andere patattenzak net zoals jij. Nou zou ik toch maar eens even heel goed gaan uitkijken, want je begint me het bloed onder de nagels van aan te halen.